iedereen had zijn eigen openingstijden. Dus het is altijd verstandig om even op de website te zien van de Noord-Friese winkeltjesroute. Maar de laatste sneur van de maand, dan proberen we met z'n allen open te wijzen van 10 tot 5. De Noord-Friese winkeltjesroute van ongeveer 60 kilometer, die je bij bijzondere winkels in Noord-Friesland deel vieren, bestaat alweer al 4. Alweer bij wij met een aantal dames bij elkaar komen. En toen hebben we dit betocht. En er komen steeds meer bij. Daar ken ik soms wel eens wat mensen fjot. Maar de route bestaat nog steeds en het is superleuk om te doen. En wat wie het idee er krijgt achter om zoiets te bedenken? Nou, het is zo dat we hebben zoveel leuke winkeltjes en galerietjes in de omgeving. Dat een hele hoop mensen weten dat gewoon net. Dus we gaan zijn, we stekken de koppen bij elkaar en de mensen kennen dan die route dwaan, zodat ze weten wat er al hier te keep is. Ik in je eigen dorp. Een winkel uit Verwert zit nog net heel lang om ons letten bij de route, maar is blij met de kaart die ze maken hebben. Wij zitten er nu zo'n 2 jaar bij en het is fijn om mee te doen, want het is een leuke route. En er zijn zo'n 11 winkels die nu meedoen. En je kan het op de fiets of met de auto doen. En het is een prachtige manier om het Friese landschap te ontdekken. En de ondernemers die er zitten en die allerlei diverse dingen aanbieden eigenlijk. De winkels kunnen het wel vernemen dat de route voor meer klandiziërs waagt. Er zijn toch veel mensen die met de stempelkaart op pad gaan. Die dan komen en die dan ook een stempel willen. Ook mensen die het niet willen. En die zeggen ook vaak, het is heel divers. Je hebt ateliertjes, je hebt echt winkeltjes waar je spullen kan kopen. Je kan een kopje koffie of thee drinken. Bloemenpluktuin bijvoorbeeld. Dus het is echt een belevenis.